is vandaag zaterdag en ik ga crossen. Dan gaan we naar Moordrecht, toch? Ja, je mag best zonder. Yay. Dan ga ik zo mijn pony poetsen. En we hebben gisteren al alle spullen in de trailer gedaan. Dus ja. Wat ben jij vergeten? Mijn body protector. En wat zeg je dan? Mama, wil je alsjeblieft iets voor me doen? Nee, dat zeg je dan niet. Dan zeg je... Woeps, vergeten. Nee, dat zeg je ook niet. Heel erg bedankt, mama. Nee, sorry, mama. Ik ga op mijn knieën. Het spijt me heel erg. Het spijt me heel erg. Ze zit wel op een bankje, maar goed. Vooruit maar weer dan. Body protector kopen. Gelukkig is er hier een paardenzaak in de buurt. Daar konden we er eentje kopen. En die andere is stiekem te klein. Dus. Maar goed. Dankjewel. Mama was boos. Nou, Kim die zit al. Die is nog even aan het aanzingelen voor de zekerheid. Zo. Ineens pony door beeld. Die andere zit ook inmiddels. Ze hebben zo meteen crossles van Sander daar. En zijn bij de Zuidplas Ruiters. Zul je braaf zijn, Veroon? Ik weet niet of ik het beste idee van Nederland namelijk vind. Dus ik weet niet of ik het beste idee van Nederland vind dit. Komt al goed. We gaan het meemaken. Gedraag je paard. Pas erop, anders word ik boos. Veroon die gaat wel, dat is juist het probleem. Ze gaat wel. In volle kracht vooruit. Nou, nee, meer in volle rengelop. Ja, hoewel die. We gaan het zien. Het roostertje en zo, dat vindt ze niet stof. Maar als het moet gesprongen worden, doet ze het wel. Kunnen we nu het helpen? Weet ik niet, dat maakt toch niet uit. Nou, ze hebben nog 20 minuutjes. We zijn nu eventjes. Het voorterrein aan het verkennen en losstappen. En ze zullen zo nog wel wat anders doen dan stappen. Zodat de paardjes lekker warm zijn. Hallo! Even het goede been licht rijden, Tess. Even recht houden. Even recht houden. Hey Tess, kom eens. Ik ga wachten. Kom eens hier. Dan stap je eens een keertje hier tussendoor. Ja, en dan draai je daar weer om. Dan naar links, naar links, naar links, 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 links. Ja, dan stap je nog een keer hier. Weer tussendoor. En dan halverwege stap je zo links over het balk. Daar. Ja, dat deed een keer het eerste balkje gehad. Draai maar. Super. En dan kom je gewoon zelfstandig weer. Ja? Even netjes het goede been. Alright. Als jij over het hindernisje heen komt, balans houden in de zit en contact op je stuur, hè? Want hij landt en ik zie hem gelijk links, rechts, alle kanten gaan. Oh, en ook voor Kim, dames. Jullie rijden naar de hindernis toe en na de hindernis zie ik de paarden alle kanten zo uitstaan. Ik geef jullie eens netjes leiding. Moet je stuur van je fiets eens loslaten, kijken wat er dan gebeurt. Ja, valt zo. En rechtuit, rechtuit. Juist, goed. Lichaam houden. Niet je paard over het balkje de berg af laten vallen. Kijk, dat is voor Verona ook veel makkelijker. Ja. Goed gedaan. Beetje uitgelopen? Ja, goed. Zo, netjes recht op het midden houden. Rij maar door. Is hij wat van de... Heb je het deze ook? Ja. Probeer eens met een klein beetje meer. Dus ze durft zelf niet. Huh? Het ligt aan Tess, het ligt niet aan Bel. Okay. Ik weet dat jij dat kan, hè? Dus blijf maar lekker rijden. Kom maar. Kijk even bij mij, Tess. Juist, goed zo. Netjes naar het midden houden. Streng. Je mag wel ietsje strenger gaan worden. Dan blijf je nou een klein beetje foppen, hè? Ik ga hem een klein beetje niet opsluiten. Zo Tess. Juist. Blijf rijden, een beetje linker teugel. Kom. Juist, goed zo. Draai maar om.
Juist, hou maar op het midden. Streng zijn. Ja. Heel goed gedaan. Ga weer maar door. Goed zo, Tess. En dan probeer mooi op je billen te zitten. Je hakken uit te drukken, je benen mooi bij. Buitenbeen, buitenbeen, buitenbeen. Streng zijn, streng zijn. Goed zo, doe dat nog een keer zo, Tess. En kijk even naar mij, Tess, als je wil. Als je naar links gaat, wil, moet je met je linkerhand van de hals, niet rechts te sterk blijven. Dan gaat hij een klein beetje spartelen in de bocht. En blijf rechtop zitten. Linker teugel. Ja, heel goed. Hoe was het? Ja, het was heel leuk. Ging het goed? Ja. Dat is mooi. Het ging niet gewoon goed. Heel goed. Kijk. Goed gedaan, Roan. Hoe ging het bij jou, Tess? Goed. Naar je zin gehad? Ja. Doen we het nog een keer? Ja. Ja? Was Sander lief? Ja. Goed zo. Ja, die heeft zeker weten een zwemdiploma A. Ah, oh, goed zo. Nou, een zeer olifantje. Nou. Ja, staan ze dan. Zijn ze aan het eten. Opruimen, de zadelkamer, zullen we daar maar niks over zeggen? Nee, hè? Gewoon een lekker aan het eten, Bel ook. Het is ons live. Yay! Vrona ziet Kim. Oh, daar is ze aan het lopen. Ze loopt nu weg. Oké, doei Kim. Lekker eten, paardjes. Omdat Rebecca is geopereerd, doe ik Verona nu. En ik ga nu dus Verona opzadelen. Ik ben eigenlijk al bezig met opzadelen. Want hier staat ze dan. Hallo. Ik weet niet hoe. Oh. Ik weet niet hoe, maar ik ben echt in een dag echt snotverkouden geworden. Zie je ook aan mijn neus, het is helemaal rood. Dus ik heb mijn hele zak van mijn vest vol zitten met tissues. Zodat ik niet de hele dag met een vies wc-papiertje hoef te lopen. Ja, even eentje weggegooid net. Nou, Verona, wat denk je ervan? Gaan we dat doen? Dan gaan we dat doen. Gaan we rijden? Ja, het is niet heel enthousiast of zo. Hallo! Kijk, is leuk. Oké, dan niet. Ik ben trouwens echt veel te klein voor deze beugelriem. Maar dat zal ik zo meteen als ik op het nog even laten zien. Alleen, kijk de gaatjes. Omhoog. Wacht even. De gaatjes houden hier op. En ze hielden eerst hier op. Alleen dan kreeg ze er niet bij geprikt. Want daar ben ik niet sterk genoeg voor ofzo. Maar het lukt er gewoon niet. Dat heb ik dus niet te zien. Gezien. Ze staat gewoon. Je staat gewoon te slapen. Geen paard. Oh, dat was niet niks. Oeps. Oké, ik zit. Ik heb het nu al warm. En ik ben nog niet eens de gang uit.
kon het rijden even niet filmen, want mijn moeder die is, voelde zich ook niet zo lekker, dus die is even naar huis gegaan. En dus was ik alleen en ik kan niet alleen filmen. Dus ik heb wat stukjes gefilmd erop, maar doe dat niet na. Nou, ik zou nog laten zien dat mijn beugels eigenlijk veel te lang zijn, maar ja, ik ben er nu een soort van aan gewend. Want ik heb nu een paar keer al zo gereden. Ik zal even laten zien. De weg zit er nu zo lang. Normaal zit ik zeg maar mijn knie daar. En nu zit mijn knie daar. En dat is in hoogte wel een verschil. Verona! Verona. Ik kan het zeggen. Nou, je kijkt zo boos. Lekker helemaal alleen op het veld. De rit naar de bak was de engste rit die er bestaat. Want er stonden ineens allemaal dingen die er al, ik weet niet hoe lang, corona hier ooit, maar al zo lang staan ze er al. En dat was eng vandaag. Ze wilden er echt even niet langs. Normaal moet je dit toch niet doen, hè? Hey ja! Hoi! Oep! Gelijk mijn hand opeten. Ik heb nog 3 kwartier om op mijn pony te zitten. Ik heb maar 1 kwartier nodig om te zadelen. Dus ga ik... Hallo vogeltje. Wat soort stipjes, vogeltje? Nou, ik ga allemaal vlechtjes maken. Zin in Bel? Ja, ik heb heel veel zin in. Toppie Bel. Zo, ik heb de vlechtjes gemaakt. Hier vlechtje 1, 2, 3, 4, 5, 6 en een mini vlechtje. Vind je ze mooi, Bel? Ja, ik vind ze heel erg mooi. Mooi. En ik heb ondertussen ook een repetekstekentje opgedaan. En ja, gaan we zo in de springles, hè, Bel? Ja! Is je van Bella? Ja, ik denk ik ga Tessa filmen, maar... Tessa heeft me alleen gelaten. Hier in het grote donkere bos. Ik heb Elsma even aan de lijn gedaan. Dat iedere keer als Tessa voorbij komt galopperen met Bella, dan springt ze ervoor. Dat vindt ze dan leuk. Els, kom maar hier. Ze komt eraan. Even wachten, ja. Wacht. Dus ik dacht dat ze eraan kwam. Nou, dit wordt een heel langdradig filmpje van iemand die aan het lopen is. Aan het lopen, oh daar in de verte kan je er zien.
wel heel ver weg zeg. Da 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 da. 10 minuten later. Daar kom ze hoor. In het zonnetje. Oké. Ik denk ze komt even voorbij galopperen, maar nee, ze gaat nu stapvoets. Ik ben aan het filmen. Nou, daar gaat ze weer. Zo. Ik was vandaag om 11:45 al uit. Echt zo lekker op vrijdag. En ja, nou, ik zit nu dus op Verona, want Heya is vandaag vrij. Ik heb namelijk zondag een wedstrijd en anders ja, is het een beetje suf, omdat ze al veel heeft gedaan deze week. Dus dan vandaag even vrij, morgen weer rijden en dan zondag wedstrijd. Nou, ik heb het zadel even schoongemaakt helemaal. Even zo met het hoofdstel nog. Zo, eventjes allemaal een beetje schoon. En zo moe na het rijden dat er niet eens meer iets om geeft. Dat er een hoogwerker staat en andere dingen liggen. Maar ze mag nog even uitstappen in de stapmolen. Ben je moe paard? Oh, nee, had toch niet moe genoeg om stil te staan.